Pas aangekomen in Boston wou ik snel een overzicht van de stad. De 51ste verdieping van de Prudential Tower was hiervoor ideaal. De stad ligt aan de monding van de Charles River. De oude stad gaat tot 6 verdiepingen. In de nieuwe stad zijn wolkenkrabbers de norm. De huismussen doen zich te goed aan de restanten van mijn ontbijt. Het mannetje gaat zelf op zoek. Het jonkie heeft nog een bedelreflex. Dit is het oudste kerkhof in Boston. Dit wordt als eigen geschiedenis erkend. Er worden hier ook geleide tours in kostuum gegeven, maar die mogen niet gefilmd worden. Boston is een groene stad met een zeer groot stadspark. De grijze eekhoorn is niet echt schuw en kan je dus overal tegenkomen. De Amerikanen noemen hem de oostelijke grijze eekhoorn. De jonge spreeuwen laten zich niet afschrikken door dit kleine schattige knaagdier. De grijze eekhoorn is een herbivoor. Hij eet noten, bessen, plantenscheuten, boomschors en bloemen. In de herfst gaat hij op zoek naar nootjes om de winter mee door te komen. De roodborstluister is een trekvogel die in de zomer in de Verenigde Staten verblijft. In de winter trekt hij naar Centraal-Amerika, meestal Guatemala. De spreeuw is niet inheems. Ze is vanuit Europa geïntroduceerd. De roodborstlijster speelt een rol in het verspreiden van de Westnijlziekte. Die wordt overgebracht door de tijgermug. Deze beelden tonen de fabel van La Fontaine over de schildpad en de haas. In de bibliotheek van Boston worden de gesneuvelden van het vrijwilligerskorps herdacht. Koningspython. Centraal-Afrika, inderdaad. Het Boston Museum of Science heeft enkele levende reptielen in zijn collectie, waaronder de koningspython en de chukwala. De volwassen grote Canadese ganzen hebben het nu wat rustiger. De jonkies zijn bijna niet meer te onderscheiden van hun ouders. Ze moeten nu vooral kracht en reserves opbouwen om in de herfst de trekvlucht naar het zuiden aan te kunnen. Omdat de aalscholver naar zijn vismaaltijd duikt, moet hij zijn vleugels laten drogen na elke poging. Onder de naam Duck Tours worden de oude amfibievoertuigen van het Amerikaanse leger hier ingezet voor een rondrit door de stad en op de rivier.